And have you tried to look deeply where the milk comes from? En hebben jullie al eens diep gekeken naar waar de melk vandaan komt? It's not from the refrigerator. Komt niet uit de koelkast. Dus hij komt niet uit de koelkast, de melk. But maybe in the box. Misschien zit hij wel in een pak. I have a chance to live near of the farm. En ik woon dicht bij een boerderij. And in the farm there are many cows. En op die boerderij hebben ze een heleboel koeien. And some cows are pregnant. And when they are about to deliver a baby, they scream a lot. And the scream is so loud. We cannot sleep, we hear the screaming. En sommigen die zijn zwanger. En als er dan bijna het kalfje daaruit komt, dan schreeuwen ze heel hard. En zuster Chân Không kan dan niet slapen. Zo hard schreeuwen die koeien. It's the same for your mother. When your mother delivered you, it's very painful. En hetzelfde gold voor je moeder. Toen je moeder jou ter wereld bracht, was dat heel pijnlijk voor haar. Mm-hmm. But finally you go out and you cry and you scream and mom is so happy. Maar toen jij 1 keer geboren werd en toen je huilde, toen was je moeder zo blij dat je er was. However, the cow who give birth to a little ox or a little cow, you know, say wait. The cow give birth to what? En hoe heet de baby van een koe? Hoe heet dat, een babytje van een koe? Baby cow or baby ox? Een kalfje. Listen, very important. Luister, is heel belangrijk. The sadness of the mother cow is when she gives birth to an ox, a baby ox. Dus het verdriet van de moederkoe als ze een klein kalfje ter wereld brengt. Even a baby ox, but they are as tall as you. En het zijn kleine kalfjes, maar ze zijn net zo groot als jij. But naughty human beings feel that the ox will not give birth and will not have milk, so they bring the oxes, the baby ox, to put in the little cage. It's not far from New Hamlet. They put the baby ox in the little cage, and there is a hole, and the ox put the head outside of the cage, and they eat at lunchtime, at breakfast, at dinner, and then they drink, and they are raised like that without moving for 100 days. Zo, en dan als dat kalfje dan net geboren is, dan komt er iemand aan en die neemt het kalfje mee en die zet hem in een box buiten neer. En dat kalfje moet dan in die box staan en er zit een gat voor zijn hoofd. Dan kan hij zijn hoofd doorsteken en dan kan hij alleen maar eten als het ontbijt, middageten of avondeten is. En als jij dat kalfje was en dan moet hij 100 dagen in dat hok alleen blijven. En als jij dat kalfje was, zou je dan blij zijn?
will you be happy if you are put in the box like that and your head will be like that when you are hungry, you eat? That's all. You cannot move, you cannot go out and play at all. En zou je blij zijn als je in dat hok zat en alleen je hoofd stak eruit en je kan alleen maar eten, maar je kan niet bewegen en je kan niet buiten spelen? Zou je blij zijn? Yeah, and at 100 days, it means 3 months and 10 days, the baby ox are going to be cut their head. And they take the meat of the baby ox. They say that it's very tender, very good, and share the veal. It means veal flesh is very good for human beings. 100 dagen, dus dat is 3 maanden en een beetje meer dan 3 maanden. Dan brengen ze dat kalfje weg om geslacht te worden. Want dan zeggen ze, het vlees van het kalfje is heel lekker en heel mals voor de mensen om te eten. And that is why we in Plum Village, we don't want to eat meat. And here too, you don't eat meat, you see, because of that. En daarom eten wij in Plum Village geen vlees. En hier eten we ook geen vlees. Mm-hmm. And that is why we feel that if in many countries, Holland maybe less, but in many countries like in United States, they clear huge forests. They cut the tree, they cut everything. They make raising a lot of cow and ox for meat and cow for milk and for everything. And then to clean the cow, to clean the ox, to do all the work, they destroy the forest. They consume too much of water, and it makes the planet Earth more poor and poorer. En dan zijn er ook heel veel landen waar ze de bossen omkappen om de koeien te kunnen houden of om eten voor de koeien te verbouwen. En daarom eigenlijk wordt onze planeet daardoor vernietigd en wordt de planeet armer en armer. I'm not against the fact that you drink milk and have cheese, but in the old time, our ancestors do it in a very human way. And then they can raise cow, they can take some milk, they can make wonderful cheese, but they don't do it in an industrial way. It's so violent for the planet Earth, for Mother Earth, for human beings, for animal too. En ik ben er niet tegen dat je melk drinkt en kaas eet, maar lang geleden deden de mensen dat op een vriendelijke manier. En ze hadden koeien en ze gebruikten wat melk en ze maakten kaas. Maar nu maken ze er een industrie van en op die manier vernietigen ze de planeet. So in Plum Village, one day we are 1,300 persons. And then we save a lot of chicken, because chicken also suffer a lot. The way they raise a lot in an industrial way. En in Plum Village zijn er in de zomer op 1 dag meer dan 1000 mensen. En omdat we dan geen vlees eten, redden we ook een heleboel kippen daarmee. One meal for those who eat chicken. In Plum Village, if we are vegetarian, we save 450 chicken to be chopped the head. En omdat we in Plum Village vegetarisch zijn en als er dan 1000 mensen zijn, dan redden we op 1 dag 400 kippen die niet gedood hoeven te worden, omdat we geen vlees eten. And we save a few dozen of beef, ox, cow. En we redden ook tientallen koeien. So my aim is today is to wish that every one of us try to eat less meat, 50%. If you have every week, 1 day without meat, it's great. En nou is mijn wens dat iedereen de helft minder vlees eet. En als je elke week een dag hebt dat je geen vlees eet, dan is dat geweldig. Yeah. We don't eat meat. Great. I am a vegetarian. Great, so good. Ja, geweldig. Yeah, yeah. And you advise your friend to do the same? En vertel je vriendinnetjes dat ze hetzelfde moeten doen.
So now, can you tell me what is your birthday? Your birthday? Wanneer is je verjaardag? 11th of December. Which year? En welk jaar? 2004. 2004? December? Which day? 11th of December 2004. But on that day they declare that you are born. That's right? En op die dag zeiden ze dat je geboren was. Klopt dat? That is not true. Maar dat You is are niet born waar. earlier that. Je was eerder al geboren. Before that day, where you have been? Waar was je voor die dag? In de buik in the van womb of moeder. your mom. Ja, in de buik van je moeder. So your birthday, 11th of December 2004, is not correct. Dus die geboortedag 11 december 2004, dat klopt niet. So we have to ask the city office to correct. Huh? Dus we moeten het gemeentehuis vragen om dat te veranderen. 9 months before. 9 maanden daarvoor. Yeah. Maybe March. Misschien in 11. maart. Yeah. But March 11 is the day where a cell of your father and a cell of your mother come together and you are tiny little eggs. En dus 11 maart 2004, dat was de dag dat de cel van je vader en de cel van je moeder bij elkaar kwamen en dat jij een heel klein eitje werd. So we declare that date is not correct. Dus die dag is eigenlijk ook niet goed. Klopt Because niet. where is the cell of your father? The cell of your father, even your father is born, his birthday is also go up. Want waar komt die cel van je vader vandaan? Misschien eigenlijk al toen je vader geboren was. Dus je geboortedatum die gaat weer langer geleden. Is weer langer geleden. So you can declare that half of me in my father, half of me in my mom on the 11th of March 2004. But then people say that, but how about before your father is born? Before your mother is born, where you have been? Dus je kan zeggen, de helft van mij was in mijn vader en de helft van mij was in mijn moeder voor 9 maart 2004. Maar dan kunnen de mensen zeggen, maar waar was je dan toen je vader en moeder nog niet waren geboren? Answer me. En wat is het antwoord? Waar was je toen je vader en Yes. moeder nog niet waren geboren? You answer. With your grandfather and grandmother. Great. Ja, precies. So that is demonstrated by science. When I take one piece of your flesh and we look at the microscope is enlarging your cell big, and you can see the genes. It means the little dot of your mom, in that of your daddy, in that of your grandpa, in that of the grandma, in that paternal, maternal, both sides. You see a lot of your ancestor in a little piece of yourself. Dus dat kan je zien. De wetenschap heeft dat ook aangetoond. Want als je een microscoop hebt en daar een van jouw cellen onder legt, en dan zie je die helemaal vergroot. En dan zie je daarin het erfelijke materiaal van je vader en van je moeder en van je opa en van je oma en van heel veel voorouders daarvoor. Dus wat je eigenlijk wil zeggen is dat je eigenlijk altijd al hebt gestopt. So what you want to say is that really you always have been there already. Great. Ja. You always have been there. Je bent er And the altijd al day where geweest. people declare that you die, you always there. Somewhere. People have to be En very Zelfs attentive. als de mensen zeggen dat je dood bent, dan ben je er nog steeds. Alleen ze moeten heel goed opletten om je te vinden. So I distribute of each of you about 4 or 5 grain of corn. En ik geef Can you ieder keep van it? jullie misschien 4 of You 5 distribute. maiskorreltjes. Kun je het uitdelen? You distribute to your friend. Kun je het uitdelen aan je vrienden? You go and distribute around. Huh? Dus iedereen 4 of You 5 distribute. korreltjes. Ja. Each of you keep Jullie mogen het a few uitdelen. grain. Huh? Geef het maar door aan de andere kinderen.
Je haalt er een paar zelf en de rest die geef je door. Okay, you distribute for me. Yeah. Ja, ik mag het uitdelen. And I propose En ik tomorrow stel when you voor, go home, morgen als je naar huis gaat, try to find a little pot. dan probeer je een potje te vinden. Of course, don't take the pot of orchid. You take an empty pot Een leeg potje, niet met een bloem erin. and you take some soil in your garden. En dan haal je wat aarde uit de tuin. Hier is al eens. Yeah, wait. And you put a few grain of corn and you cover it and you water it with some water. En daar doe je wat maiskorreltjes in. En dan bedek je die weer met aarde. En dan geef je wat water. And every day you go and you talk to the corn, En a elke dag seed of corn. ga je daar naartoe om te praten tegen dat maiskorreltje. And you say that, little corn, have you warm enough? En dan vraag je hem, lief maiskorreltje, heb je het warm genoeg? And the little grain of corn said that, oh, warm, but it's too hot. En dan zegt het maiskorreltje misschien, ja, wel warm, maar een beetje te heet. I need some bath. Put me some water. En ik heb een bad nodig, geef me wat water. So you water them a bit. En dan geef And je het een every beetje day water. you visit and you make the soil moisture, En soft, elke dag kom je fresh. op bezoek en dan maak je de aarde vochtig. And then you observe. En dan kijk je goed. There are many children who came to Plum Village who received the grain of corn, and they report to us like that. When they put the grain of corn in the little pot, and they water every day, and then it start by spring out what? En dus heel veel kinderen hebben daarna verteld, als ze zo'n graankorreltje, maiskorreltje hebben gekregen en een potje hebben gedaan en elke dag water geven. En wat gebeurt er dan? You think that the grain of corn remain like that all the time? Denk je dat dat maiskorreltje altijd zo blijft? No, it's become bigger, Het bigger, wordt groter en groter. and the grain of corn open, En dan gaat die open. and then you see one tiny leaf, En dan zie je een heel klein blaadje. and then you water again, and tomorrow you see the second leaf. En dan geef je weer water. En de volgende dag zie je het tweede blaadje. And the grain of corn is yellow, but the leaf is white and greener. En dat maiskorreltje is geel. Maar het blaadje is wit. En dan wordt het groener en groener. And then the leaf of corn grow until they become that plant of corn. En dan groeit dat maisplantje meer en hoger en hoger en hoger. Totdat het die maisplant wordt. So beautiful plant of corn. Een hele mooie maisplant. And then you ask the plant of corn, do you know that you were a little yellow, little corn? And the plant of corn will say that, no, I'm so beautiful. And you say that I'm a little grain of corn. I don't believe. En dan vraag je die maisplant, weet je dat je vroeger een klein maiskorreltje bent geweest? En dan antwoordt de maisplant, nee. Zie je niet hoe groot en mooi ik ben? Het kan niet dat ik een klein maiskorreltje geweest ben. You are so wonderful, beautiful girl, beautiful boy. Do you believe that you were little like a grain of corn? En jullie zijn zulke mooie kinderen. Geloof je dat je ooit zo klein bent geweest als een maiskorreltje? Ja. Great. So in that case, you are more correct than the grain of corn who said that, no, I am so beautiful like that, I'm not the grain of corn. En dus dan ben je beter dan dat die maisplant die zegt, nee, nu ben ik zo mooi, ik ben nooit een maiskorreltje geweest. Mm-hmm. And so,
I remember that at the birthday of my mom, and the great grandchildren of my mother was 95 years old, and the great grandchildren are that your age, and they come, then they don't feel the connection between her and that old lady. En dan, ik herinner me de verjaardag van mijn moeder. En mijn moeder was in de 90. En er waren ook achterkleinkinderen. En die achterkleinkinderen die waren ongeveer zo oud als jullie. Maar die achterkleinkinderen die konden zich niet voorstellen dat zij en die oude vrouw een verband met elkaar hadden. And I have to explain. I said that great grandma have been like you, very tiny like you. En ik zei tegen ze, overgrootmoeder is net als jij geweest, net zo klein als jij, net zo jong als jij. And great grandma as a little girl like to play a lot like you. En toen die overgrootmoeder klein was, toen hield ze ervan om te spelen, net als jij. Like ice cream like you. Ijsjes te eten, net als jij. Like hamburger like you. En van hamburgers hield. But one day, great grandma looked deeply and said, "Oh, hamburger come from the meat of this ox and this cow. No, she doesn't want to eat." Maar op een dag bedacht die overgrootmoeder diep na en zei ze, nee, die hamburgers komen van het vlees van die koe en ik wil het niet meer eten. She said that I would prefer to keep the money to buy hamburger to give to hungry children, those who at lunchtime have nothing to eat in many remote poor areas. En ik spaar liever het geld om die hamburger te kopen, om te geven aan arme kinderen die niks te eten hebben voor het middageten en die in hele afgelegen gebieden wonen. So I told the grandchildren of my mother, I said that if one day you decide that you don't eat hamburger anymore, you save some money to eat, because some of them eat 4 or 5 legs of chicken at their meal. I said that is too much, and if you eat less, only 5, you eat only 1, or not at all is better, and then you can save money to give to hungry children, and you eat other delicious tofu is also great. En toen zei ze van, als je nou ook besluit om geen hamburgers te eten of om minder vlees te eten, dan kan je daarmee ook geld sparen, dat je anders aan vlees zou hebben uitgegeven. En dan kan je ook tofu eten, dat is ook heel lekker. En dat geld kan je dan geven voor de hongerige kinderen. And if in your heart is born that idea that I better stop to eat only this meat and give to hungry children other thing to eat, and then grandma is born in you, and you say that, hello grandma, you are born in me, thank you, I will continue you in your way. En dan, als jij dus op een dag ook dat idee krijgt van, ik wil geen vlees meer eten en ik wil het geld aan kinderen geven die honger hebben, dat is de dag waarop oma, die overgrootoma, in jou geboren wordt. En dan zeg je, hallo oma, nu ben je in mij voortgezet. So your homework today and tomorrow and after tomorrow is like on these little corn, okay? Dus jullie huiswerk voor vandaag en morgen en overmorgen is om deze maiskorreltjes te planten. Is dat goed? And if you can take a photo of your corn plant, grow, and please send to us. En je kan ook een foto maken van dat maisplantje als het groeit en dat kan je dan naar ons sturen. And you follow the adventure of your corn is very interesting. En dan volg je de ontwikkeling van je mais en dat is heel interessant. Thank you for being here. You can go out for playing. Dankjewel voor het hier zijn en jullie kunnen nu naar buiten om te gaan spelen. Dear friends, lieve vrienden, I am request to tell you the teaching of the Buddha on birth and death. Ik heb het verzoek gekregen om jullie het onderricht van de Boeddha over te dragen over geboorte en dood.
I remember a story. One day, a lady carried a baby dead in her arm and came to the Buddha and requested the Buddha to save life of her son. She said that he's too young to die. Please save him, Tathagata, the enlightened one. Dus er is een verhaal van de Boeddha dat op een dag er een vrouw bij hem kwam met in haar armen haar dode baby. En ze vroeg de Boeddha om de baby weer levend te maken. Want ze zei, hij is veel te jong om dood te gaan. Dus alsjeblieft, red hem, Tathagata. And the Buddha said that maybe I can save, but if you can go around and search for a family where and take the ashes of the kitchen of that family, the ash of a family where no one died, is no single member of the family died. Dus de Boeddha zei, oké, dat kan ik proberen, maar dan heb ik eerst de as nodig van uit de keuken van een familie waar er niemand is die dood is gegaan. And the Buddha, and at the very late evening, she came back exhausted, saying that, Buddha, I go around to visit every house. Every house they have, or one person die, or two person die, or a young person die, or an old person die. And I even went to another village. No family have no one die. En toen kwam ze weer heel laat terug bij de Boeddha. En ze was helemaal uitgeput. En ze zei, beste Boeddha, ik kan geen huis vinden waar er niemand is doodgegaan. Er zijn altijd wel 1 of 2 mensen doodgegaan. Jonge mensen of oude mensen. En ik ben ook nog naar een ander dorp gegaan. Maar ik heb geen huis gevonden waar er niemand is doodgegaan. And the Buddha explained that everything have a process to be born. Dus de Boeddha legde uit dat alles heeft een proces om geboren te worden. And to grow up and to offer a lot of beauty in this life. En om dan groot te worden en veel schoonheid aan te bieden in dit leven. And there is a moment where all this beauty have to get old and fade away until the person pretend to die. En dan is er een moment dat al die schoonheid weer weggaat en dat er een moment komt dat die persoon doet alsof die doodgaat. But in fact, if we look superficially, we see that that person died. But if you look profoundly, you see more interesting thing. En als je oppervlakkig kijkt, dan lijkt het alsof die persoon dood is. Maar als je dieper kijkt, dan zie je iets wat interessanter is. And so the first lesson for monk and nun who practice 24 hours per day with the Buddha, he asked the monk and nun to remember 5 things. I am of the nature to get old. I cannot escape old age. Dus zo vroeg hij aan de monniken en nonnen die 24 uur per dag met de Boeddha oefenen, om 5 dingen zich te herinneren. En dat is, het eerste is, ik heb de aard om oud te worden en ik kan er niet aan ontsnappen dat ik oud word. I am of the nature to get sick. I cannot escape sickness. Ik heb de natuur om ziek te worden en ik kan het niet aan ziekte ontsnappen. I am of the nature to die. I cannot escape death. En ik ben van de natuur om dood te gaan en ik kan niet aan de dood ontsnappen. And when I die, I cannot bring along with me neither my beloved one, neither my bank account, my house, all these wonderful things that I cherish. I fought all my life to obtain all these things. En als ik doodga, dan kan ik mijn geliefde niet meenemen en ook niet mijn bankrekening. En ook niet al die dingen waar ik mijn hele leven voor heb gewerkt om ze te hebben. So we have to go empty-handed.
Dus we moeten met lege handen gaan. And the fifth remembrance is, but I can carry with me. Maar de vijfde herinnering is, het vijfde iets om je te herinneren is, er is iets wat je mee kan nemen. I carry with me all the work, the action, the thinking, the action, the speech I have done during my whole life, and it's remain in my store consciousness. I bring along with me all these things. Maar er is iets wat we dus wel meenemen en dat zijn al de woorden en gedachten en handelingen die ik mijn hele leven heb gedaan en die in mijn opslagbewustzijn zitten en dat neem ik mee. So that is my only heritage I will bring along with me. Dus dat is de enige erfenis die ik meeneem. Mm-hmm. So on your good action, you don't tell to anyone, but it remain here. On your awful action, terrible action, nobody knew, police do not know, but it's there. Dus al je goede daden waarvan niemand wist, die zijn in je opslagbewustzijn. En ook al de verschrikkelijke dingen die je hebt gedaan en die niemand wist, de politie wist er ook niks van, die zitten ook in je opslagbewustzijn. And so the monk and the nun every day they have to recite. I'm of nature to get old. I cannot get escape old age. I am not of the nature to get sick. I'm of the nature to die. Dus de broeders en zusters die moeten dat elke dag opzeggen. Ik ben van de natuur om oud te worden, om ziek te worden, om dood te gaan. And again, when I go with what? So according to many experience of Buddhist teacher, when your eyes die, you cannot see, your ear dies, your nose dies, your tongue dies, your heart ceases to beat. That is still remain for a while, not forever, because everything is impermanent. Dus volgens de wetenschappers, als je oog doodgaat of je niet meer kan zien en ook je oren, je neus en je tong, als die allemaal niet meer werken, dan blijft dat opslagbewustzijn. Niet altijd, niet voor altijd, want alles is vergankelijk. So I used to imagine or visualize that. I said that if I'm still strong, but if a car accident happen and my eyes die, my body die, but my store consciousness have a lot of Plum Village, a lot of my wonderful work for hungry children, and so maybe I have an accident somewhere in Europe, and Vietnam is too far, and so I have many of my European friends, a couple who are so young and so loving, and they are expecting a baby, and so maybe my store consciousness try to find a foundation to manifest. So I manifest in the womb of that friends. En het kan dus zijn dat ik hier een ongeluk krijg. En hier, dat is heel ver weg van Vietnam. Maar ik heb hier heel veel goede vrienden en ook hele jonge vrienden. En sommigen zijn misschien zwanger. En het kan zijn dat ik me dan manifesteer in de baarmoeder van een van die vrienden met mijn opslagbewustzijn. And my mom, my new mother, who have long blonde hair, blue eyes. So I'm born with blonde hair, blue eyes. En mijn nieuwe moeder, die heeft lang blond haar en blauwe ogen. Dus dan manifesteer ik mezelf met blond haar en blauwe ogen. You will not recognize me, of course. En dan herken je me natuurlijk niet. But the baby, about 3 years old, go around, and then mom said that Plum Village. She want to go to Plum Village. Maar ja, dan als het kind ongeveer een jaar of 3 is en de moeder zegt Plum Village, en dan is het kind heel enthousiast en wil naar Plum Village gaan. As soon as she arrived to Plum Village, she cling to the sister and love to play with the sister. En dan als ze aankomt in Plum Village, dan gaat ze meteen naar de zusters toe en wil ze met de zusters spelen.
And many young sisters try to make the drawing, put the photo of Thai, write calligraphy, imitating Thai, like a sentence, and then the baby, the young little girl or little boy, so charmed by all these photos and enjoy so much. En dan zijn de zusters die maken graag kaarten met foto's van Thai. En het kleine jongetje of meisje wordt zo aangetrokken door die kaarten. En ze vindt die kaarten zo mooi. That is only my visualization. But that the truth have been discovered in one of my friend family. En dat is alleen maar wat ik me voorstel. Maar het is een waarheid die ontdekt is in de familie van een van mijn vrienden. The grandma of that girl is my friend. She's Vietnamese, she has a good heart, she always share what she has to poor people. De grootmoeder van dat meisje is een vriendin van mij en ze heeft een goed hart en ze deelt altijd alles wat ze heeft met arme mensen. And her son, Vietnamese, marry another Vietnamese, but they live in the United States, they are very wealthy. And they have many business everywhere. En haar zoon, die is ook getrouwd met een andere Vietnamees en die leeft in de Verenigde Staten en die is heel rijk en ze hebben heel veel zaken overal. So the little girl born from her son, she said that she don't know why. The little girl are fond of Korean. And they want to learn Korean, they want to read Korean literature, Korean. En dan weet ze niet waarom, maar die dochter van haar zoon, die is aangetrokken tot Koreaans. En ze wil Koreaans leren lezen en alles met Koreaans. She also very generous like grandma, share her belonging to poor children, to everyone, exactly like her blood family. En ze is ook precies zoals haar genetische familie, net als haar grootmoeder wil ze alles delen met arme kinderen en ze is heel vrijgevig. Only difference that she loves so much Korea. And then at 9 years old she said that, I want to go to visit Korea. En het enige verschil is dat ze zo van Korea houdt. En dan op 9-jarige leeftijd zegt ze, mama, ik wil naar Korea. And she learned to read and to write some Korean. Not very good, but still good. En zij heeft geleerd om iets van Koreaans te lezen en te schrijven. Niet heel goed, maar toch wel redelijk goed. And the family is not poor, so they decide that summer they go in holiday in Korea. And as soon as they land on that hotel, she took the magazine and she looked at. She said, I want to go to see that theater tonight. En dus die familie die had genoeg geld, dus ze zeiden oké, we gaan op vakantie naar Korea. En zodra ze in het hotel waren aangekomen, nam het meisje een tijdschrift en ze wees die plaatjes aan. Kijk, daar wil ik vanavond naartoe, naar dat theater. And in the theater, she explained everything to the parents. That actor play like that because something like that. She explained like an expert actor. Toen ze daar aan was gekomen, toen legde ze alles aan de ouders uit. Die acteur speelt zo, om die en die reden. En ze legde alles aan de ouders uit. Now she's not an actor, but she is also very good business, doing all the business work in Korea, in Japan, and she have done good work. So it proved that maybe next life I will be somewhere among you, and then among your great-grandchildren, and you may have very easy to rediscover me. En nu is ze geen actrice meer, maar ze zit in zaken en ze heeft overal hele goede zaken. Maar misschien volgend leven dan zal ik onder jullie zijn, in je achterkleinkinderen misschien. En dan zal het heel makkelijk zijn om mij weer te ontdekken. And I want to tell you the story that Thai have taught us that the main point
when you have an incurable disease and then you are predicted to die, the main point is not being afraid to die. En Thai heeft ons iets heel belangrijks geleerd. En dat is dat als je een ongeneeslijke ziekte hebt en je gaat bijna sterven, dat het belangrijk is om niet bang te zijn om te sterven. One man came to him saying that I have HIV, and people said that I'm dying, but it's true, he was so pale and so it looked like a very skinny ghost. And so they said that, but you are still alive, you are among us, so enjoy the sunshine, enjoy the green forest, enjoy the friends, and you live, because there are those who live 30 years, like in a dream. They are carried away by their project, by their craving, by their reputation. They don't really live deeply the present moment. So now that you are still alive, live deeply the present moment, now and here. En er was een man die HIV had, die bij Thai kwam en die zei, ik ga bijna dood. En hij zag er ook niet goed uit, heel bleek en heel mager. Maar Thai zei, maar je leeft nog en geniet van het leven. Geniet van elk moment dat je nog leeft. En er zijn ook andere mensen die misschien nog wel 30 jaar te leven hebben, maar die alleen maar bezig zijn met hun zaken en helemaal niet kunnen genieten van het moment. Maar jij moet genieten van elk moment dat je leeft. People offer you a piece of bread with some pâté. Look deeply. Enjoy the bread. Enjoy the pâté on the bread. Enjoy the cucumber. Enjoy everything. Deeply in the present moment. Chew your bread. Chew your cucumber. Chew the pâté in very deep concentration and appreciation of the present moment, where you can still enjoy the piece of bread. En misschien geeft iemand je een boterham en dan met paté erop. En geniet dan van die paté en geniet van de komkommer die erbij zit. En kauw heel aandachtig en kauw heel lang en met veel aandacht. Zodat je echt diep het huidige moment kunt leven. There are people who are early morning when they wake up, they are carried away by doing that. So their mind are traveling and they don't live with their body. They don't live with their beloved one. They don't live with their breath. They don't live with the air. They don't live with their lung. Their everything. They are alive. En er zijn ook mensen die opstaan en die het heel druk hebben met hun zaken. En die niet leven met hun geliefde. Die niet leven met hun lichaam. Niet leven met hun brood. Maar die alleen maar druk bezig zijn met zaken. Met hun dingen die ze moeten doen. They are like sleepwalker, going around carrying their cups of thinking, reputation, fame, money, etc. En ze zijn als slaapwandelaars die alleen maar dragen roem of rijkdom of wat waar ze achteraan hollen. And so you are alive. Enjoy the sunshine. Enjoy the air. Enjoy the friendship. Enjoy everything around you. And at the end of the day, write me a sentence saying that, Thai, I have lived 24 hours deeply my life. Enjoy my life. En maar je leeft en geniet van de zon, geniet van de lucht en geniet diep van alles wat je doet. En aan het einde van de dag, dan schrijf je me een brief met de zin, Thai, ik heb 24 uur ten volle geleefd. We have received the postcard of that man for many weeks, but maybe slowly he's lazy to send postcard. En heel veel weken hebben we elke dag een kaart van hem gekregen, maar op een gegeven moment werd hij te lui om een kaart te schrijven. And this is a way Thai used to share to us. Live deeply the present moment. And he said that if I am on the airplane and the terrorist
just announced that in 10 minutes we will explode the plane. What shall I do? En hij zegt altijd wat we het huidige moment diep moeten leven. En hij zegt bijvoorbeeld als ik in een vliegtuig zit en een terrorist kondigt aan dat hij over 10 minuten het vliegtuig zal opblazen, wat doe ik dan? And he said that I will go back to my in-breath and out-breath. Breathing in, breathing out. I am blooming as a flower. So he tried to bloom like a flower, fresh like the dew, solid like a mountain. I am free. So if my body explodes, I am free. And so I will be flower, I will be mountain, I will be air, I will be everything. Dus hij zou terug naar zijn ademhaling gaan en het liedje zingen van ik ben fris als een bloem en stevig als een berg en ruimte. En dus als dat vliegtuig dan ontploft, dan ben ik alles. Dan ben ik de berg en dan ben ik de lucht en dan ben ik de bloem. So when we are about to die, I will be fear, I will be anger, I will be, and then you die with fear and anger. And so it's better to die with flower, fresh mountain, solid. Dus als je doodgaat en je bent zo bang en je hebt, dan ga je alleen maar dood met die angst. Maar het is beter om dood te gaan met zo stevig als een berg en zo fris als een bloem. So they brought to Thai one young man, young but he's only 34 years old, and he has a wife and 2 little children, and they said that he have cancer and he have went through 46 chemotherapy, but he's like a corpse, very pale, very skinny, it's terrible, it's like a skeleton alive. Dus ze brachten een jonge man bij Thai, zo'n 34 jaar oud, met een vrouw en 2 kleine kinderen. En ze zeiden dat hij kanker had en dat hij al door 46 chemokuren was gegaan. En hij zag er ook verschrikkelijk uit als een skelet, alsof hij op het punt stond om dood te gaan. But then Thai also share like that. And then, flower, fresh, mountain, solid, and you will be flower, fresh, mountain, solid. Not in this body, you manifest again. In other body, maybe fresher, clearer, healthier. And so that man received that lesson. And then 6 months have passed because the physician said that he would die in a few weeks or few days. But 6 months have passed, he's still alive. En toen vertelde Thai, die man, hetzelfde over zo fris als een bloem en zo stevig als de berg. En hij zei, je kunt dat nog steeds oefenen zo. En eigenlijk had die man volgens de dokters nog maar een paar dagen of anders een paar weken te leven. Maar toen hij zo op die manier oefende, was hij er na 6 maanden nog steeds. And at the hospital they didn't discover anything, no more sick cell. En het ziekenhuis ontdekte geen zieke cellen meer in zijn lichaam. And they said that heal thanks to what? Buddhist meditation. But he said that in fact I didn't do sitting meditation a lot. En toen zei ze, waardoor ben je genezen dan? Door boeddhistische meditatie. Maar hij zei, nou, ik heb niet zoveel zitmeditatie geoefend. In fact, he told me after 7 years, I met with him, and I said that you are great, huh? You overcome death without any medicine. And he said that it's not easy. I almost died twice. En toen kwam zuster Chân Không hem na 7 jaar weer tegen. En toen zei ze, oh, dat is geweldig, je bent de dood overkomen. En toen zei hij, nou, het was helemaal niet makkelijk. Ik ben 2 keer bijna dood gegaan. I obey Thai to live in the present moment when I eat, when I walk, when I
do the gardening or play with the children, I live 100% in the present moment. Don't think of my death, don't think of my disease. Dus ik heb gedaan wat Thai zei. Ik heb 100% in het huidige moment gewoond. Als ik bij het eten of bij het tuinieren. En ik heb helemaal niet aan de dood gedacht of aan mijn ziekte gedacht. Maar 100% in het huidige moment geleefd. And one day I feel so tired. This morning, wake up, I don't know why I'm so tired. I'm afraid that, well, the disease will be great. Maybe I die. But if I tell my wife and the children that I'm going to die, they will be panic. So I still hug my wife deeply, hug the children deeply, and say farewell to them to go to school. And I decide to go and die peacefully, like Thai said. I lie down and I breathe in flower fresh and mountain solid, space free. And I breathe in and out according to that song, the whole moment, and I slept. En toen zei hij dat op een dag werd hij wakker, maar hij voelde zich heel moe. En hij dacht, nou, misschien is dan nu toch de tijd gekomen. En is de ziekte weer opgekomen en ga ik dood. Maar ik zal er niks van zeggen tegen mijn familie, want dan raken ze in paniek. Dus hij omarmde zijn vrouw en hij zei goeiedag tegen zijn kinderen toen ze naar school gingen. En toen ging hij op bed liggen en toen dacht hij, nou ga ik heel vredig doodgaan. En wat hij deed was teruggaan naar zijn adem en oefenen volgens het liedje van de berg stevig en de bloem fris en de ruimte vrij. En nadat hij dat een tijdje gedaan had, viel hij in slaap. So after 6 hours of resting like that, I woke up very fresh and full of energy. I decided to prepare rice food meal for the family. En toen ik zo'n 6 uur op die manier geslapen had, toen werd ik wakker en ik voelde me weer helemaal fris en ik besloot om het eten klaar te maken voor de familie. The main point that I have no fear and I will die peacefully to become flower fresh mountain solid. En het verschil was dat ik geen angst had en dat ik vredig dood zou gaan, zoals fris als een bloem en stevig als een berg. But if you feel like that, and if you have some friend who have cancer and who is dying, and you propose like that, help them to change their mode, their way of living. So that man, he has been an engineer, an artist, a composer, and activist in Buddhist youth. And then he's so active and overwhelmed, and he don't know how to take care of his body. And so he carried away by that artist work, that youth work, and so when he restore his health, he do it again, he repeat again, and after 6 more years, he have that disease again. Zo, die man, voordat hij, dus je kan ook mensen helpen in je omgeving die doodgaan om niet bang te zijn en om hun manier te veranderen. En deze man, voordat hij die ziekte kreeg, die was heel actief. Hij was een ingenieur, hij was een artiest, hij was een componist en hij was actief voor de boeddhistische jeugd. En hij had het altijd druk, maar hij had geen tijd om voor zichzelf te zorgen en voor zijn lichaam te zorgen. En later, nadat hij die ziekte had gehad en het beter ging, maar toen ging hij weer terug naar zijn oude levensstijl. En daarom kwam die ziekte na 6 jaar weer terug. So he only learned from Thai, no fear of death, but he had not much time to practice other things. So he continued to quarrel with his wife because his wife do not want him to have so many activities, more time with the family, but he spent time in the office, time with the artist, with the composer, and the quarreling. And one day he fell sick again while his wife left home, abandoned the 2 children to him, and just left home because of a strong quarreling. En hij had dus wel van Thai geleerd om niet bang te zijn voor de dood. Maar verder had hij niet veel geleerd. En
Hij bleef het heel druk hebben en weinig thuis zijn en ruzie maken met zijn vrouw. Want zijn vrouw wou graag dat hij meer thuis was en er aanwezig was voor haar en voor de kinderen. Maar dat deed hij niet. En dus op een dag, toen werd hij weer ziek. En dat was de dag dat zijn vrouw hem verlaten had. Hem en de kinderen bij hem achtergelaten had. And at the 13th year, friend informed me that he's dying. And I tried to call him at the hospital. And I learned that his wife is somewhere, disappeared for many weeks. And she didn't know that he fell sick again. And so he passed away very quick because no wife, no children, and in a very bad condition. And all the condition who brought the cancer to him come back quickly. En toen na 13 jaar werd ik opgebeld door een vriend. En toen lag hij in het ziekenhuis. En toen was hij weer ziek geworden. Maar zijn vrouw die was al weken weg. En ze wisten niet waar hij was. En zij wist dus ook niks van zijn ziekte. En toen is hij heel snel dood gegaan. Zonder vrouw, zonder kinderen en met niks. I have a monastic sister. In fact, she's not ordained by Thai, but she came from Hanoi. And she learned and she was fond of the teaching. En ik heb een zuster in het klooster. Ze is niet geordineerd door Thai, maar in Hanoi. Maar ze houdt heel erg van het onderricht. She loved Thai a lot, and after visiting Plum Village, she always tried to share the teaching of Thai by her teaching, her living, but also by trying to duplicate many CD, then DVD. At that time there is no DVD, but videotape to distribute to many monks in North Vietnam. En ze hield heel erg van het onderricht en ze besteedde ook haar tijd om te proberen het onderricht van Thai uit te dragen door haar eigen onderricht dat ze gaf en door hoe ze leefde, maar door ook heel veel kopieën te maken van cd's en video's van Thai en die te verspreiden in het noorden van Vietnam. And Buddhism in North Vietnam is quite different from Buddhism in South Vietnam. So the way they do is so different, and in her there is a deep struggling inside of her. So when she come back to Hanoi, she have cancer, and the cancer increase. And one day, she called me. She said that, "Sister, can you make a paper invite me to go to France again, because I'm dying." People said that I have cancer who went metastatic to everywhere, to my bones, to my marrow, the colon, the spine. And I said that, "Sister, when you are dying like that, and Plum Village is not in the city, we are in the countryside, and we have to carry you to the hospital 2 hours from the hospital, from Plum Village, and every day, and our sister, our brother is too young for taking care of that. I'm sorry, I cannot help to bring you to France." But she requests, "Please, give me a paper only. I stay in Plum Village. I will not ask you to go to hospital anywhere. I stay, and I predict that in 2 weeks, I will fly back in order to relieve you from the burden." En toen het boeddhisme in het noorden van Vietnam is heel anders dan het boeddhisme in het zuiden van Vietnam. En het gaf haar veel problemen in haarzelf. En op een gegeven moment was het zo erg dat ze kanker kreeg. En de dokters die zagen overal in haar lichaam uitzaaiingen. En ze dacht dat ze dood zou gaan. En toen belde ze zuster Chân Không op en toen zei ze: "Oh, zou je alsjeblieft een brief willen schrijven om me uit te nodigen om naar Plum Village te komen?" Maar zuster Chân Không zei: "Nou, we zitten op het platteland in Frankrijk, ver van de stad. En als we je elke dag naar het ziekenhuis moeten brengen, dat is heel veel van ons en voor ons. En de broeders en zusters hier zijn heel jong en die kunnen dat niet. Dus ik kan je niet verwelkomen hier." Maar toen zei ze: "Nee, dat maakt helemaal niet uit. En je hoeft me niet naar het ziekenhuis te brengen. En ik blijf maar voor 2 weken en dan vlieg ik terug naar Hanoi om dood te gaan." And so we both agreed that no treatment. She just come
And then we fell into a June retreat, 21 days, practicing steadily early morning, sitting meditation, and then working, and then Dharmatalk, and then walking meditation, and then everything. She follows strictly every period of the schedule, like she's normal. En dus toen waren we het erover eens dat ze geen behandeling zou krijgen. Maar ze kwam wel naar Plum Village en dat viel toen midden in de juni-retraite. En dat is 3 weken waarin er een strikt programma is van 's ochtends opstaan en zitmeditatie en Dharmatalk, loopmeditatie enzovoort. En ze volgde dat programma heel precies alsof ze helemaal niet ziek was. And she followed June retreat, and then we arrived to July retreat. She had participated, and she behaved very correctly normally, that I don't pay attention at all. I think that she's not sick at all. En toen kwamen we van de juni-retraite in de juli-retraite en ze gedroeg zich heel normaal. En het leek mij alsof ze helemaal niet ziek was. So after 3 months in Plum Village, she's allowed to go back to Hanoi. But before to go back, I said that why don't we try to go to check in the hospital? And the hospital said that no, there's no metastasis. You have a cancer in your part of the breast, that's all. En toen was ze 3 maanden in Plum Village geweest en toen zou ze teruggaan naar Vietnam. En toen zei zuster Chân Không, nou, waarom laat je het niet eerst even checken in het ziekenhuis? En toen kwam ze in het ziekenhuis en toen zeiden ze daar, nou, je hebt helemaal geen metastase. Je hebt alleen een tumor in je borst en dat is alles. And she went back to Hanoi. She continued to live, but more the situation in Hanoi make her sick more. And so sometimes she said that, oh, the cancer is bigger and it's painful. And then I have to talk to the cancer. I said that, oh, go to sleep because I need to be strong to prepare for Thai to go back to Vietnam. She tried to prepare the ground of communist government, telling that Thai is genuinely good and his teaching is like that. And so she tried all her best to do something to prepare the authority not to be afraid of Thai. And her work is wonderful. And sometimes the cancer is big. She just said that, I told my cancer, go to sleep, my cancer. I want to be strong in order to help Thai. En toen kwam ze weer terug in Hanoi, maar de situatie in Vietnam is heel moeilijk. En daarom kreeg ze soms weer meer last van de kanker. Maar ze praatte met die tumor en ze zei van, oh, ga alsjeblieft slapen, mijn tumor, want ik wil graag sterk zijn, want ik wil alles in Vietnam voorbereiden, zodat Thai terug kan komen. Want ze wil proberen om de communistische regering over te halen om Thai toe te staan, om terug te komen naar Vietnam en de regering te vertellen hoe geweldig die is enzovoort. And after a lot of her effort, of course, with many other effort, and also international effort, that Vietnam want to enter into World Trade Organization. So they think that among those who are so-called reactionary, Thai is less reactionary, and so they invite Thai to come back to Vietnam. And after the trip to Vietnam, we have 200 and 300 and 400 young persons to shave their head and want to become the continuation of Thai monastic. En na haar inspanningen en ook de inspanningen van veel andere mensen, toen had de regering, dat was toen ook in de periode dat ze toe wilde treden tot de Wereldhandelsorganisatie, dus dat ze moesten laten zien dat ze soepeler waren geworden. Dus ze dachten, ze lieten de minst reactionaire toe om te komen en dat was Thai. Dus toen kon Thai terugkomen naar Vietnam en al heel snel hadden we daar 300 of 400 jonge mensen die hun hoofd kaal wilden scheren om monnik of non te worden. But the growth of enthusiastic about Buddhism taught by Thai is so great. And so finally the number of those who so
they are enthusiastic and the government start to be fearful. The communists, if you cannot control, you continue to start to be fearful. En dus omdat er zoveel mensen enthousiast waren, toen kreeg de regering het een beetje benauwd en ze werden bang van al die enthousiaste mensen. And when they start to be fearful, they make many excuses to expel all the monastics out of Vietnam. En toen ze bang werden, toen bedachten ze allerlei excuses om alle monniken en nonnen uit Vietnam te verbannen. If we have EIAB, a lot of monastics, it tends to the expelling of the communists out of our monastery in Vietnam, because 400 monastics have been expelled out of Vietnam. En het EIAB kan er ook zijn dankzij het feit dat die monniken en nonnen Vietnam zijn uitgestuurd. Want er waren 400 monniken en nonnen die zijn verbannen uit Vietnam. So Thai used to say that no mud, no lotus, no mud, no lotus. The mud to be expelled, we have lotus, is EIAB. We have a lotus of Magnolia Grove Monastery. We have a lotus of many monasteries go spring everywhere outside of Vietnam. En daarom zegt hij geen modder, geen lotus. En de modder, dat is het verbannen van die monniken en nonnen uit Vietnam. En de lotus, dat is het EIAB en Magnolia en allerlei oefencentra die overal zijn opgeschoten. The only thing which does not help is the cancer of Sister Dam Nguyen. Her cancer become again big. Het enige wat het niet heeft geholpen is de tumor van Zuster Dam Nguyen, want die groeide weer en werd groter en groter. And one day it's too big, and they said that many dots everywhere in her lung, and she may die. And she has only wished that Sister Chân Không guided deep relaxation to her before she passed away. So I have to pick up the telephone from New York City, New York Blue Cliff Monastery, and I guide deep relaxation to her, like I guide you last night. En ze in het ziekenhuis zei dat ze uitzaaiingen had in haar longen en dat ze snel dood zou gaan. En toen zei ze, nou mijn laatste wens is dat zuster Chân Không een geleide totale ontspanning voor mij doet. En dus zuster Chân Không was toen in New York en toen heeft ze de telefoon gepakt. En toen heeft ze een totale ontspanning voor haar geleid, net zodat ze dat gisteren voor ons heeft gedaan. So I guide differently, not like yesterday. I said that, you know, now 1,000 people are following a retreat with Thai. We are sending good energy to you, breathing in good energy of mindfulness and freshness and loving kindness to your lung. Breathing out, release all the dirt, cell that go out from your lung. En ze zei tegen haar, nou we zijn hier nu met een retraite met 300 mensen. En ik adem in en al die mensen zenden hun goede energie naar je longen. En ik adem uit en alle kanker, alle slechte dingen vertrekken met je ademhaling naar buiten. And I guide her for a while, and then I said that, now you go to sleep, and then I continue later. En toen heb ik haar zo'n tijdje begeleid en toen zei ik, oké, nou ga je slapen en dan ga ik daarna weer verder. And I sent to her a letter by fax saying that, yes, you are the most authentic student of me in Hanoi, and I trust on you. En Thai heeft er ook een fax gestuurd waarin hij zei, jij bent de meest authentieke leerling van mij in Hanoi en ik heb veel vertrouwen in je. At that time, Hanoi Hospital already refused to keep her because they said that she cannot breathe when she lie down, she cannot breathe when she sit up. So she is in middle like that, and we don't know what to do. She should die, but we don't know in which way she should die. En het Hanoi Hospital, die wou haar ook niet langer houden, want ze zei, we kunnen niks doen. Ze kan niet ademen als ze ligt, ze kan niet ademen als ze zit. Het is zoiets van halverwege en ze moet doodgaan, maar we weten niet hoe. Maar... So after reading Thai's letter
and my guided meditation, she feels fresh. And she sit up and she went to the altar of the Buddha, put some incense, and then she convoked all her students. En toen ze na die brief van Thai in die geleide meditatie van zuster Chân Không, toen stond ze op en ging naar het altaar en bood wat wierook aan en riep al haar leerlingen bij elkaar. And she's pointed out, you can represent the Thai teaching, you lazy, you run after many other things. And then she point out all her students, she's about 15 students, monastic. En toen zei ze tegen al haar leerlingen iets van, jij kan Thais leringen voortzetten en jij bent lui. En ja, en dus ze zei tegen allemaal iets. And I was so busy with my retreat with 1000 around, and 4 days later they called me saying that, oh, my master is dying. En dus zuster Chân Không was druk met de retraite en 1000 mensen. Maar een paar dagen later belden ze haar op en ze zeiden, nou, ze is nu aan het sterven. So I call, but they don't hear my call. But I hear the chanting like Namo Amita Buddha, like for those who are passing away. The chant that all the Vietnamese Buddhists chant for those who pass away. So I thought that, well, she already died. So I hang up. And I didn't know that she still wait for me. En dus belde zuster Chân Không op, maar ze hoorde haar niet. En wat zuster Chân Không hoorde was het de gezangen die in Vietnam altijd worden gezongen voor mensen die dood zijn. En ze hoorde haar niet, dus ze dacht dat ze inmiddels dood was gegaan en ze hing op. Maar wat ze niet wist was dat die zuster nog steeds leeft en dat ze op zuster Chân Không aan het wachten was. So it was midnight in Vietnam. But at 6 o'clock, there's some doubt in my head. I said that maybe she has not died yet. So I call again, and then her student, oh, sister, my master wait for you. She's not alive, but she's not dead yet. She still breathes, but in a very bad condition. She's wait for you. So I took the phone. En dus het was toen 12 uur 's nachts. En om 6 uur 's ochtends toen had ze toch een soort idee in haar hoofd van, nou ja, misschien is ze toch niet dood. Dus toen heeft ze opgebeld en toen namen haar leerlingen de telefoon op en ze zeiden, oh, mijn leraar is in een hele slechte toestand en ze is niet dood, maar ze leeft ook niet, maar ze wacht op jou. En toen heeft zuster Chân Không weer de telefoon gepakt. And I have to explain like that. It's very logic. And then after that she died. I said that, you know, if you cease to breathe now, you don't have to wait 18 years later to become a young lady, Buddhist young lady, monastic young lady to serve Buddhism in Thai tradition. Right away when you stop to breathe, you manifest, your energy manifests in Tịnh Bảo, Tịnh Quang, Tịnh Thủy. I mentioned all his student name, and I said that. And in Tịnh Thủy there is Đàm Nguyện and Tịnh Thủy. In Tịnh Bảo there is Đàm Nguyện and Tịnh Bảo. In Tịnh Quang there is Đàm Nguyện and Tịnh Quang. It means each of them have you and themselves, and they will manifest you in their way, and they will serve Buddhism in Plum Village Thai in your way, and you are certain you don't need to wait 18 years to become a young lady monastic to serve. En toen zei zuster Chân Không tegen haar, als je nu je laatste adem uitblaast, dan hoef je niet 18 jaar te wachten voordat je weer een jonge persoon bent en een boeddhistische non kan zijn en kan dienen. Maar direct manifesteer je in al de leerlingen om je heen. Dus en noemt ze al de namen van die leerlingen op en ze zei van, in die leerling, daar is die leerling, maar daar ben jij ook. En in die andere leerling is die andere leerling, maar daar ben jij ook. En ze zetten allemaal direct jouw leven voort. Je hoeft niet 18 jaar te wachten. And when I explained like that,
she stopped to breathe peacefully. En toen zuster Chân Không dat zo uitlegde, toen stopte ze met ademen en was heel vredig. I have to tell you another story of her. She built up, usually a Buddhist monk or nun, when you pass away, they make a stupa. Stupa is been like stupa like outside. And they put the ashes of the person. And she make already one stupa for Thai and one stupa for Sister Chân Không. En die zuster, dus in de boeddhistische traditie in Vietnam is het gebruikelijk om een stupa te bouwen. Zoals we hier ook de beltoren hebben. En in die stupa doe je dan de resten, de as van je leraar. En zij had dus al een stupa gebouwd, of 2 stupa's gebouwd. Eentje voor Thai en eentje voor zuster Chân Không. And Thai stayed there and Thai said that, please put one sentence, scarf on the stupa saying that there is nothing inside. En Thai die kwam bij die stupa en die zei, nou wil je alsjeblieft 1 regel op die stupa schrijven. En dat is, er is niets in, er is hier niets, hier binnen is niets. Because they put Chithyathan stupa, you see. So Thai said that there is nothing inside. Want er stond al stupa van Thich Nhat Hanh, maar ze moesten opschrijven dat daar binnenin niks was. And Thai said that, if to be clearer, you put, but there is also nothing outside. Maar om het duidelijker te maken, kan je ook zeggen, er is ook niets daarbuiten. If there is something, is a mindfulness in your heart, in your step, in your way of looking. En als er iets is, dan is het de volle aandacht en mindfulness in je hart, in je stappen en in je manier van kijken. And so is the way I used to tell the retreatant to participate in his retreat. He said that once you want to connect with me, go back to your step, mindful step, kissing the earth, loving the Mother Earth, loving the tree, the plant, the present moment, and live deeply your life. You are connect with me right away. En dat is wat hij meestal vertelde in de retreat, is dat als je met mij verbonden wil zijn, dan moet je aandachtig zijn, elke stap aandachtig zetten, met liefde voor moeder aarde, voor de zon, voor de bomen en helemaal volledig in het huidige moment aanwezig. En als je dat doet, dan ben je direct met mij verbonden. And I would like to share to you about physical pain. If somebody is sick and at the last phase of their life with cancer, sometimes the pain is so big. En dan wil ik je nu iets delen over fysieke, lichamelijke pijn. Dus als iemand ziek is en in het laatste stadium van zijn leven en bijvoorbeeld kanker heeft en heel veel pijn. My blood sister she lost her liver and they put the new liver, grafting in French, I don't know in English. They put a new liver in her. En mijn genetische zuster, die was ook ziek en die heeft geen lever meer en ze hebben een nieuwe lever in haar gezet. So after having a new liver, she lived normally. And she went to France to visit us and to thank us for sending energy to her when she was sick. En nadat ze die nieuwe lever had gekregen, toen kon ze weer normaal leven. En ze kwam naar Frankrijk om ons te bezoeken en ons te bedanken voor de energie die we naar haar hadden gezonden toen ze ziek was. So when she visited Plum Village, she had found us, many sister and brother are rehearsing to chant Namo Avalokiteshvaraya. And she liked that and she listened and she joined too. En toen ze aankwam in Plum Village, toen waren de broeders en zusters aan het oefenen voor het zingen van Namo Avalokiteshvaraya. En dat vond ze mooi en ze voegde zich bij hen. But then she went back to United States for another year, and for some reason the new liver start to reject and don't want to accept that liver, and she have a big pain. En toen is ze weer teruggegaan naar de Verenigde Staten voor een jaar, maar toen begon het lichaam die nieuwe lever af te stoten en
die accepteerde die leven niet meer. En toen had ze heel veel pijn. Her daughter is also a physician, and she said that, sister, I cannot bear to see my mom scream like her voice is, because she's so painful that she screams so loudly like animal. We cannot recognize the human voice of my mom. I only hear like an animal screaming at the slaughterhouse. En die dokter die was ook arts en die zei tegen zuster Chân Không, zuster, ik kan niet meer verdragen hoe mijn moeder lijdt en hoe ze schreeuwt. Ze schreeuwt als een dier, ze schreeuwt als een dier dat naar het slachthuis gaat. Het is verschrikkelijk om aan te horen. So I prepared the tape of, at that moment there is no CD yet, but I prepared the tape of Namo Valokiteshvaraya to go to visit my sister. En toen heb ik een cassettebandje gezocht. Toen waren er nog geen cd's. En om me klaar te maken om mijn zuster te gaan bezoeken. So when I visit her, all her children don't dare to stay there because they cannot bear to see how their mom suffers so much. They say that, oh, I don't know if we have inject something like anesthesia for her to die because it's so painful to see your mom suffer and scream like animal like that. En toen ze daar aankwam, toen waren alle kinderen weggegaan, want ze zeiden, we kunnen het niet uitstaan, we kunnen het niet aanzien, we kunnen niet bij onze moeder zijn, die zo schreeuwt en zo lijdt. Het is onmogelijk om daar te zijn en misschien kunnen we een injectie geven om euthanasie te plegen. And they put a lot of painkiller, morphine and everything. It doesn't work. En heel veel pijnmedicatie, zoals morfine, dat hielp allemaal niet. So I came and I saw her twitch because it's so painful, but her eyes seems see me. She see her young sister is there. En dus toen kwam ik en ze had heel veel pijn, maar haar ogen die merkten toch op dat haar jongere zuster was. So I put the cassette and the machine to put the earphone in her ear, and then I put Namo Valo, and she was a little bit shocked, and slowly she stopped to scream, and slowly she kept quiet. And people think that I have a miracle. I can perform some miracle. There is no miracle, but I think that putting the earphone and especially when she is in such a state, she feels that there is many hundred monastics who is chanting for her. En toen heeft zuster Chân Không dat cassettebandje genomen en opgezet met behulp van koptelefoons in de oren van haar zus. En toen keek ze een beetje verbaasd, maar toen werd ze langzaamaan steeds rustiger. En toen hield ze op met schreeuwen. En zuster Chân Không denkt dat haar zus in haar staat dacht dat 400 of een paar honderd monastics, broeders en zusters, voor haar aan het zingen waren. And when they stop in order to change some medicine for her, and she starts to scream a little bit, but then we have to stop the cassette, and then when we put the cassette again, and then she's quiet again, and I cannot stay long. So I left, but her daughter told me that she left peacefully, she stays peacefully for 1 week before she passed away. En toen zuster Chân Không kon niet zo lang blijven. En op een gegeven moment zetten ze de muziek uit. En toen begon ze weer met schreeuwen. Maar daarna hebben ze de muziek weer aangezet. En zuster Chân Không is weggegaan. Maar haar dochter vertelde later dat ze nog een week heel rustig en vredig is geweest voordat ze stierf. But I have another friend who is also in coma. His name is Alfred Hasler. He worked for peace during the war in Vietnam. He supported Thai and me a lot. And he was sick and finally he was in coma for several days. En ik heb ook een andere vriend en die was in coma. En zijn naam is Albert Hasler en hij heeft veel met
Thai gewerkt tijdens de Vietnamoorlog en die was al verschillende dagen in coma. And so Thai came in, he massaged his feet, and Thai said that, Sister Chân Không, tell him some interesting, loving story. So I tell him, Alfred Hasler, you remember when you went to Vietnam, Thi Quang do not want to see you because he hate all the American who make war with Vietnam, and then you make a hunger strike in front of his room, and you say that, I am not a bad American, I want to help Vietnam. If you don't receive me, I will not leave. And then finally, 2 hours later, Thi Quang opened the door, and you are so happy. En toen pakte Thai de voeten van Albert Hasler om ze te masseren. En hij vroeg aan zuster Chân Không, kun je niet wat verhalen te vertellen? En toen vertelde zuster Chân Không het verhaal van Albert Hasler. Weet je nog dat je naar Vietnam was gegaan en dat je met een bepaalde venerabele monnik wilde spreken, maar dat hij de deur niet voor je open wou doen, omdat hij zei, ja, maar de Amerikanen die maken zoveel mensen dood, ik wil niet met ze spreken. Maar toen ging je voor de deur zitten en zitmeditatie doen en hongerstaking doen en zeggen van, ik ben niet zo, ik wil vrede. So I told him many wonderful stories, and I remember that in the past, if he's not sick, he's laugh and happy. And so when I told him this story after another story, suddenly we hear he opened his mouth. Wonderful. But 5 days in coma, 5 days he didn't speak anything. And people think that he's dying. But then he opened his mouth and said, wonderful. Ja, dus die venerabele monnik, uiteindelijk moest hij die deur open doen voor Albert Hasler en heeft hij hem ontvangen. En dat is allemaal heel goed gegaan. En zo heeft zuster Chân Không heel veel verhalen aan hem verteld van die tijd, van de oorlog in Vietnam. En op een gegeven moment, na dus een heel veel dagen coma zonder iets te zeggen, toen deed hij zijn mond open en toen zei hij, geweldig. So for your beloved one, if they are to pass away, you have to tell wonderful story, wonderful souvenir and memories of what they have done great. And it's helpful for them, for the store consciousness to carry away on these good things. But if the last moment you scream, you cry too much, and the store consciousness will full of suffering, of fear, of loss, of suffering. So you have to tell joyful, good thing for the person to carry away the subconsciousness with joy, of peace, of great action they have done, like Alfred have done during the war in Vietnam. En dus als een van je geliefden gaat sterven, dan moet je proberen om heel veel goede, positieve herinneringen in hem naar boven te brengen, zodat als ze uiteindelijk moeten gaan, dat dus het opslagbewustzijn vol is van al die positieve, geweldige dingen die ze in hun leven hebben gedaan. Maar als mensen, als ze dood zijn, schreeuwen of vol angst zijn, dan is dat opslagbewustzijn ook vol angst. En dat is dan ook wat ze meenemen. And the last story concerning the little boy who came to Plum Village at 8 years old, but he was so kind, so cute, and know everything, the teaching of Thai, and recite at home nicely the teaching of Thai. En dan is er nog het verhaal van het 8-jarige jongetje dat naar Plum Village kwam. En hij was zo aardig en zo goed en hij deed alles. En hij reciteerde thuis het onderricht van Thai. En hij hield heel erg veel van Thai. He used to say that, we walk in meditation, don't run like that. Or running meditation. He used to teach other child in that way. En hij praatte met andere kinderen en hij zei, als we lopen, dan doen we loopmeditatie. En als we rennen, dan doen we renmeditatie. And he is by nature very good. When he know that I help hungry children, he have a piggy bank at home in order to put money for hungry children. En hij wilde ook heel graag helpen als hij wist dat ik
voor de hongerige kinderen geld ophaalde, had hij een spaarpot thuis waarin hij geld deed voor de hongerige kinderen in Vietnam. Every morning before going to school, he called his grandma saying, "Grandma, do you sleep well?" En elke dag voordat hij naar school ging, riep hij zijn oma en zei hij, oma, heb je lekker geslapen? But one day we hear that he has some dot in his blood and kind of losing red cell, and then he passed away in a few weeks. En maar op een dag hoorden we dat er iets in zijn bloed was en dat hij zijn rode cellen verloor en hij stierf in een paar weken tijd. And what is strange, that his father is not very good like him. His father is more selfish. But when he just passed away, a physician from Belgium called saying that there is a little boy who needs a liver. And I hear that in this hospital there is a boy who died, not because of the liver. And can I have the liver of the boy? And the father was there. Father said yes. And so they took away his liver to give to another boy in Belgium. En dus die vader van dat jongetje was niet zoals dat jongetje, die was meer egoïstisch. Maar toen dat jongetje dood was gegaan, toen belde er een dokter uit België die vroeg, die zei dat hij gehoord had dat er daar een jongetje was doodgegaan in Frankrijk in dat ziekenhuis en niet vanwege zijn lever. En dat hij een lever nodig had voor een ander jongetje in België en of hij die lever mocht hebben. En toen zei zijn vader meteen ja. En toen hebben ze die lever eruit gehaald en naar België gestuurd. And another physician in the hospital of Lyon request if they can have a kidney of the little boy. And the father said yes. And they took the kidney of the boy. En een andere dokter uit Lyon die vroeg om de nieren van dat jongetje. En de vader zei ja. En toen namen ze de nieren van dat jongetje. But after the organs of the boy had gone, the father regret, but it's too late. He said, how come that I'm so stupid to lose the liver and the kidney of my son? Because according to Vietnamese tradition, you have to die wholly. Don't lose one organ of your body. Maar toen die organen eenmaal eruit waren gehaald en weg waren gestuurd, toen kreeg die vader ineens spijt. En toen zei hij, hoe kan het dat ik toestemming heb gegeven om die organen weg te halen? Want volgens de Vietnamese traditie moet je, als je dood bent, heel zijn en niet een paar organen missen. And so Thai hear the story, he said that is Bé Phong who decide to give the liver, to decide to give the kidney. En toen hij dat verhaal hoorde, toen zei hij ja, maar dat is dat zoontje die heeft besloten om zijn lever en zijn nieren weg te geven. And because the energy of kindness, of goodness in him is so strong, and he had nowhere to manifest. So he manifests in his young brother. His young brother normally very selfish and not kind at all. But suddenly every morning the young brother, younger than him, 2 years old, is only 6, call grandma, "Grandma, do you sleep well? Tomorrow is Saturday, we will ask our parents to bring us to go and see you." En dus toen die hele grote sterke energie van liefde in dat jongetje, die was zo sterk en die moest zich ergens manifesteren. En toen was er een 2 jaar jongere broertje die een heel anders was van karakter en veel meer egoïstisch was. Maar plotseling begon hij ook om 's ochtends elke ochtend zijn oma te bellen en te vragen van hallo oma, heb je lekker geslapen? En morgen is het zaterdag en we zullen onze ouders vragen om bij jou op bezoek te komen. And if you have a friend who lost a young boy or young girl, ask them to look deeper. Maybe the energy, the wonderful energy of the young boy and the young girl manifest somewhere among the cousin. And many cousins of Phong also behave correctly like him in many ways. En als je iemand hebt die ook een kind heeft verloren en vraag ze dan om verder te kijken en om te zien of de energie van dat kind zich manifesteert in bijvoorbeeld de neefjes en nichtjes. En de neefjes en nichtjes van dat jongetje, die manifesteerden ook die energie en die
die deden dingen precies als hij. One man who came to our retreat in United States, and he said that, "Sister, I hate God, I hate Buddha, I hate everyone, I hate psychotherapists. No one can help me to restore from my loss of my beloved wife. I am the bad boy, but my wife is the best person, the most angelic person in this world. And then why she passed away so quick? She have caught by cancer in 3 months she gone." En er was ook in de Verenigde Staten, was er een man en die zei, ja, ik haat alles en ik kan niet over het verlies van mijn vrouw heen komen. En ik heb geen vertrouwen in God of in Boeddha of een psychotherapeuten. En mijn vrouw was de liefste vrouw van de hele wereld. En ik ben zelf helemaal niet zo goed. Maar waarom moest ze kanker krijgen? En in 3 maanden was ze vertrokken. And I looked at him, I said, "But why you come to this retreat? Who guide you?" He said that, "Well, 5 years ago, Thai have passed in this city, and there is a retreat, and my wife proposed that I and him go to the retreat with Thai. But I was so busy at that time, I have 2 business to take care, and so have no time at all. And now I hear the name Thich. 5 years ago my wife asked me to join, so why not? So now I come because of the remembrance of what my wife told me." En toen zei zuster Chân Không, ja, maar hoe kan het dan dat je in deze retraite bent? En toen zei hij, ja, 5 jaar geleden was Thai hier ook. En toen vroeg mijn vrouw om samen naar die retraite te gaan. Maar ik had het toen heel druk en ik kon niet gaan. Maar nu zag ik die naam weer en nu dacht ik, waarom niet? En toen ben ik gegaan als ter herinnering aan mijn vrouw. So I looked at him, I said, "Well, in that case, you both come to this retreat and you pay only one place." En toen zei zuster Chân Không, nou, in dat geval komen jullie met z'n tweeën naar deze retraite, maar je betaalt maar 1 keer. It's her who forced you, who pushed you to come to this retreat. So now she told me that it's your duty to continue to live her life like she wished to come to the retreat. You didn't come, now you come to the retreat. Now what she wished the most, and you have to live for her. En zij is het die je heeft aangezet om naar deze retraite te komen. Dus je moet ook deze retraite voor haar beleven. En datgene wat ze het liefste wil, is dat je leeft voor haar. So he got enlightenment. And he had a big smile. And next retreat, it's only 2 weeks later, I saw him somewhere. And so I said, "You come to this retreat? 2 weeks ago you were there already in Ascotney." He said, "Yes, but I just left the retreat and I went directly to Brazil. My wife is Brazilian. For many years she requests me to go to Brazil. I always refuse. Now I went to Brazil with her." And so he went to Brazil. En dat werkte en hij had een grote glimlach en toen ging hij weg. En 2 weken later zag zuster Chân Không hem weer op een volgende retraite. En toen zei ze, hey, wat doe jij hier nou? Want je was er toch al 2 weken geleden. En toen zei hij van ja, maar meteen na die retraite ben ik naar Brazilië gegaan. Want mijn vrouw was Braziliaans en ik ben met haar naar Brazilië gegaan. En dat had ze al jaren gevraagd, maar dat was er nooit van gekomen. Maar nou was hij met haar naar Brazilië gegaan. En nu kwam hij weer naar de volgende retraite met haar. And he said that, I enjoy the house of her childhood. I visit her auntie, the auntie who helped her, the uncle who have been wonderful experience when he was a child. And so I enjoy to be with my wife to every corner of Brazil where she used to tell me. En toen zei ze ja, hij zei van ja, en ik ben naar Brazilië gegaan, naar het huis waar mijn vrouw is opgegroeid en naar de tante die er altijd hielp en naar die oom en naar alle hoeken van Brazilië waar zij is geweest. In other retreat, he showed up again and he said, sister, now I make poetry because my wife make a lot of poetry I never read.
Now I read it so beautiful, so I write poetry together with her. En toen dook hij weer op bij een volgende retraite en toen zei hij, zuster, nou schrijf ik gedichten, want mijn vrouw schreef altijd gedichten en ik heb ze nooit gelezen, maar nu lees ik ze en het is zo mooi en nu schrijf ik ook gedichten met haar. And the trip go on. So I would like to end this story today for you. If you have a beloved one, mother or father who passed away, and you cannot do it during their lifetime, you continue him or her in you and do the work like they wish, they dream to do. Dus nou wil ik het afsluiten en tegen jullie zeggen, als je een geliefde hebt verloren, wat je moet doen is hem in of haar in jou voortzetten en de dingen doen die zij graag deed. Of dus hem en haar laten voortleven in jouzelf. And as I shared yesterday, you put down on earth everything you don't like on your father and your mom. And you keep in you what is wonderful in him or in her. En zoals ik gisteren heb gezegd, je geeft de dingen aan de aarde die niet zo goed zijn in hem of haar. Maar je houdt de dingen die wel goed zijn. And if you have a beloved a father or mother that you have problem for too long, now is time when you go home, please don't forget to tell him, Father, I love you. Mother, I love you. Because if no, it will be too late. Some people listen to my proposal, and then after that he wrote to me thanking letter because I could finally tell my father that, Father, I love you. And a few weeks later, I hear that my father passed away. So I'm so grateful to be able to speak directly to my father that, Father, I love you. Dus, en ze willen ook iedereen voorstellen dat als je problemen hebt met je ouders, om dan als je hier weggaat naar de retraite, om dan naar ze toe te gaan of ze een brief te schrijven en te zeggen, vader of moeder, ik houd van je. En dat moet je nu meteen doen, anders kan het te laat zijn. En er was een man die haar verteld heeft dat hij haar advies heeft uitgevoerd en na de retraite een brief heeft geschreven aan zijn vader, waar hij al lang mee in onmin leefde. En dat was gelukt en dat het allemaal goed was gegaan en dat hij daar heel blij mee was. Want na een paar weken daarna was zijn vader overleden. Please come back home safe and please come back here often to support the EIAB because we have a great pleasure to know that EIAB is so close to Netherlands. And in Netherlands it's so close you don't have to drive 20 hours to go to Plum Village. It's very close here. And please come to support the brother and sister by coming more often. En dus ik wens jullie een veilige reis naar huis. En ik hoop ook dat jullie vaak terugkomen naar het EIAB. Want het is om de hoek van Nederland. En je hoeft niet 20 uur te rijden naar Plum Village. En kom alsjeblieft vaak terug om de broeders en zusters te ondersteunen. So can I invite the brother and sister and you all Dus to stand up and broeders to en zusters sing en the jullie song. allemaal nu opstaan en samen zingen.